voor mij is het goedemorgen, maar misschien voor u een goede avond. Maar ook niks goed. In deze vlog zit hier mijn voorbereidingen voor het TVK. Een ski koffie, een leuk pakje tussen zitten. Nou, dat wilde niet. Dan word ik echt geen anders op van doen. De volgende voorbereiding is Margelstoon en ik kom net terug van mijn liedje inzingen en het ging super. Ik sta nu bij het LVK met Fiorenza en ik ga kijken wie het bij het LVK is. Voordat ik hier weg ga, kleed ik me om en dan maak ik me helemaal klaar. Door ik wat make-up op te doen, mijn tanden te poetsen, mijn horen te stylen. Zo, ik ben er helemaal klaar voor. Op nog een lijn.